Dedemsvaart. Met historische verhalen over Noordoost-Overijssel en haar bewoners. In de vorige aflevering heb ik vooral gesproken over het landschap van Noordoost-Overijssel voordat de Dedemsvaart werd gegraven. Een landschap dat met de veenontginning compleet is verdwenen. En ik eindigde die aflevering met de melding dat wat toen is gedaan in de 19e en in de 20e eeuw vandaag de dag echt niet meer zou kunnen. En waarom dat zo is, dat ga ik je nu vertellen. Maar laat me eerst even aangeven dat er op dit moment nog veel veengebieden in de wereld zijn. Ik heb hier een kaartje waarop je de verschillende veengebieden kunt zien. Je kan niet zeggen dat er een gebrek is aan veen. En er wordt ook nog steeds veen afgegraven. Nu niet meer om er turf van te maken voor in de ovens, maar het veen wordt nu gebruikt als grond voor in de tuinbouw. En waarschijnlijk heb je ook turf zitten in de bloempotten van de planten die je hebt gekocht bij het tuincentrum. Maar steeds meer organisaties maken bezwaar tegen het gebruik van turf in de tuinbouw. Zij vinden dat het zwarte goud gewoon in de grond moet blijven. Maar ja, daar denkt een tuinbouwer iets anders over. Want turf is natuurlijk een geweldig materiaal om in je bloempotten of als aarde bovenop je aarde te leggen. Want een van de belangrijke eigenschappen van turf is dat het water vasthoudt. Dus als er een regenbui is of je geeft je plant water, dan zuigt de turf zich helemaal vol. Het zet zich uit en dan droogt het maar heel langzaam op. Dat betekent dat je je planten minder vaak water hoeft te geven. Dat is wel heel gunstig. Daarnaast is het voordeel van veen en van turf is dat er nauwelijks voedingswaarde in zit. Dat betekent dat je heel gemakkelijk zelf kunstmest en andere mineralen en dergelijke kan toevoegen om de juiste verhoudingen te krijgen wat perfect werkt voor specifieke soorten planten. Trouwens, die vochtvasthoudende eigenschap die had men ook al wat eerder ontdekt. In het einde van de 19e eeuw, begin 20e eeuw, werd er nog steeds heel veel turf gewonnen. Die turf ging zeker niet meer allemaal de ovens in, maar die verdwenen naar de paardenstallen en naar toiletvoorzieningen. Omdat juist op die plekken op die manier heel gemakkelijk vocht kan worden vastgehouden en dan schep je het veen eruit en je bent weer klaar. Die turfstrooiselfabrikage, ja, dat was echt booming business voor de veenontginners in Nederland. Maar ze gingen ook bijvoorbeeld naar Groot-Brittannië toe, om daar ook hun turfstrooisel te verkopen. Maar enkele bedrijven gingen ook daar aan de slag met het winnen van turf in Groot-Brittannië. Maar goed, dat was even een uitstapje naar de turfstrooisel. Laten we weer even teruggaan naar vandaag de dag en de winning van turf voor in de tuin, gebruik in de tuin. Veel milieuorganisaties maken daar dus bezwaar tegen. Niet zozeer omdat het in de tuinbouw wordt gebruikt, maar vanwege het feit dat daardoor het veen wordt afgegraven. Wat men in de, laten we zeggen tot en met de 20e eeuw niet wist, maar nu wel, is dat in die veengebieden enorme hoeveelheden CO2 worden opgeslagen. En nu hoor ik je denken, althans, ik dacht het, CO2. Wat was dat nou ook alweer? Nou, ik ga het proberen om het even simpel uit te leggen. CO2 staat voor koolstofdioxide. En dat is een soort gas dat van nature voorkomt op ons klimaat, op onze aardbol. En wij zijn die stof ook nodig, want CO2 houdt namelijk de warmte vast. En je vindt CO2 dan ook niet alleen maar in de lucht, maar het wordt ook opgeslagen in water en in grond. Onder andere in veengebieden. Nu is het zo dat in de afgelopen eeuwen wij mensen hier op aarde door onze ongebreidelde groei veel meer grond, lees olie, turf, hout zijn gaan branden in onze machines en in onze fabrieken.
En daardoor komt er CO2 vrij. Dat betekent dat er steeds meer warmte wordt vastgehouden in onze atmosfeer en we het dus warmer krijgen hier op aarde. Die CO2 wordt van nature, van oudsher, opgenomen weer door water en gronden, vochtige gronden. Maar ja, als wij die gaan opheffen, als daar minder van beschikbaar komt, kan het niet meer terug de grond in, de aarde in. En dus krijg je de opwarming zoals ik dat net noemde. En daarom wordt naar CO2 ook wel vaak verwezen als zijnde een broeikasgas. En hebben wij dus te maken met een broeikaseffect. Onderzoek heeft ondertussen geleerd dat juist in veengebieden heel veel CO2 wordt opgeslagen. Eigenlijk veel meer dan in bossen. En ik weet nog vanuit mijn jeugd dat we juist moesten inzetten om het Amazonewoud te behouden, want ja, de bossen waren de longen van de aarde. Maar ja, nu weet men dat eigenlijk die veengebieden nog veel grotere longen zijn van onze aarde. En als je bedenkt dat veengebieden al meer dan 10.000 jaar oud zijn, dan kun je ook voorstellen dat er heel veel CO2 in ligt opgeslagen. De huidige milieuorganisaties hechten ook meer belang nu aan het in stand houden van de veengebieden, omdat veengebieden, laten we zeggen, niet doodgaan. Veengebieden groeien eigenlijk alleen maar door. Dus naarmate ze ouder worden, slaan ze meer CO2 op. Daarnaast zijn veengebieden ook hele goede opslagplaatsen voor water. En kunnen zij als een buffer dienen in geval van overstromingen. Want die veenmossen die er zijn, als ze een beetje droog zijn en er komt water, dan zuigen ze zich helemaal vol. En ze laten dat natuurlijk weer langzaam gaan naarmate het warmer wordt of er geen nieuw water bij komt. Ze voorkomen daarmee dus zowel overstromingen als droogte. Je ziet dan ook in verschillende landen dat er initiatieven worden genomen om de oude veengebieden weer tot leven te wekken of in ieder geval te beschermen. Groot-Brittannië is daar volgens mij echt een van de voorlopers van. En zij hebben een Peat Action Plan opgesteld. En in Schotland is men daar super voortvarend mee bezig. Schotland heeft redelijk wat turf gewonnen. Waarom? Omdat de turf werd gebruikt ook voor het maken van whisky. Vandaag de dag zijn er nog steeds een aantal destilleerders die dat doen. Maar het grotendeel van de whiskymakers maken nu gebruik van, ik zou bijna zeggen, nepturf, om die rokerige smaak aan whisky te kunnen geven. Voor Schotland is het veen dan ook een onderdeel van hun Schotse geschiedenis. Maar het is ook een natuurgebied en een recreatiegebied voor de Schotten. En nu beseffen ze ook dat het een gigantische opslagplaats is voor CO2. Waar, naar men zegt, zo'n 400 miljoen ton CO2 in ligt opgeslagen. Dat is 3 keer zoveel als in alle bossen van de Groot-Brittannië. En je begrijpt dan ook dat men heel erg hard bezig is om dit gebied zo goed mogelijk te onderhouden. Er worden dammetjes gezet, zodat het gebied niet verdroogt. Het wordt afgeschermd. Maar men praat ook met de omliggende landbouwers en bewoners om te kijken hoe men inderdaad gewoon in een soort gezamenlijkheid kunnen leven. Voor Nederland is het lastig om weer die oude veenlandschappen tot leven te brengen. Wat wij nog aan veen hebben in Nederland, zeker als het gaat om hoogveen, dat zijn eigenlijk nog maar speldenprikjes. Als je kijkt naar Overijssel, dan praat je over de Engbertsdijksvenen bij Kloosterhaar. Je praat over het Wierdense Veld, vlakbij Nijverdal. En je praat over een paar kleine gebiedjes op de grens met Duitsland, net onder Enschede. Oh ja, en ik heb recent ontdekt dat er ook een klein veengebied is op landgoed Beersen. En persoonlijk vind ik het best wel interessant om te bedenken dat wat er toen is gedaan in de 19e eeuw in Noordoost-Overijssel, het grootschalig afgraven van veen, een activiteit is geweest die wij vandaag de dag gewoon echt niet meer zouden kunnen doen. Met dit verhaal over het landschap van Noordoost-Overijssel sluit ik mijn eerste reeks voor Studio Langs de Dedemsvaart af.
Ik heb geprobeerd om je een indruk te geven van het landschap van voor de komst van de Dedemsvaart en je iets meer te vertellen over het leven van Willem-Jan Baron van Dedem als de initiator van de aanleg van het kanaal richting Ane. En het is dan ook tijd om door te gaan. Door te gaan naar verhalen van gewone mensen die in Noordoost-Overijssel woonden. En ik ga beginnen met de bewoners die woonden in het gebied tussen Hasselt en Nieuwleusen. Want dat was een gebied dat eigenlijk al voordat de Dedemsvaart werd gegraven, al bewoond werd door hele kleine boertjes en pachters, arbeiders. Meer over hun leven vertel ik in de volgende serie van Langs de Dedemsvaart. Heb je genoten van deze aflevering? Geef dan een like en abonneer je op mijn YouTube-kanaal. En voor meer verhalen bezoek de website langsdededemsvaart.nl.